mensen weten natuurlijk niet dat ik net op het podium heb gestaan. Daarom sta ik hier met dat doekje. Niet omdat ik het altijd doe, omdat ik verslaafd ben aan doekjes deppen, nee. Mensen denken dat het slecht weer is in Nederland in die zomer, maar ondertussen is het gewoon hier fantastisch weer. Oh nee, ja, nee, klopt. Dat wordt natuurlijk nogal snel gezegd. En het was ook wel in de afgelopen periode 1 dag dat ik echt dacht, yo, waar ben ik nou weer terechtgekomen? Want ik was in Griekenland op vakantie, dat is bloedheet. Maar nee, zoals vandaag is een fantastische dag. Nou, je ziet het aan de opkomst, het is geweldig. Ik zit toch heel veel in feesttenten en... Ik bedoel, wat ik nu heb gezien, ja, dat kunnen mensen op Facebook zien of op mijn website. Maar wat er nog komen gaat, is helemaal. Ik bedoel, ik ben net terug van vakantie en mijn agenda zit helemaal een rammetje vol. Tot eind, ja, eigenlijk wel tot eind november, december nog niet zoveel. Maar november goed. Dus ik ben heel blij dat... Ja, dat het maar blijft komen, weet je wel. Dat je dan ergens komt en dat iemand zegt, volgend jaar ben je er weer. Ben ik ergens 3 keer geweest, zegt iemand, volgend jaar niet. Zeg, nee, dat snap ik ook wel. Dat je mij volgend jaar, 2 jaar daarna belt weer op. Ronnie, je moet komen. We hebben je vorig jaar niet, we hebben je gemist. Dan moet ik weer komen. Nou, dan ben ik er weer. Maar dat lijkt me ook lastig, dat je zoveel wordt gevraagd dat je... Ja, probeer maar eens vakantie in te plannen. Oh ja, dat doen we al. Dat heb ik nou alweer gedaan voor volgend jaar. Dus er staat een grote kruisagenda. Matthijs, dat is mijn manager, die zegt dan 100 keer... Ja, je moet nu weten wanneer je volgend jaar op vakantie gaat. Ik zeg, misschien ben ik wel dood en begraven. Maar hij zegt, nee, je moet nu weten wanneer je op vakantie gaat. Want ik krijg allemaal aanvragen. Want Breskus zit het eerste weekend van augustus. Die willen de visserijfeesten willen je hebben. Ik zeg, ja, misschien zijn we... Nee, ja, maar dat is al de 4e keer dat ze vragen. Nou, zo gaat het dan. Dus dan mag ik weer niet de eerste weekend van augustus op vakantie. Maar ik moet ook de 4-daagse, dat is de 3e dinsdag van juli. Nou, zo gaat het maar.